Het droeg waar en een protte zinnen. Het is graag Jensma dit hier voor de wien gaan. Hier bij Sint-Jaap wordt er om hut werken om het nog mooi het mooie waar van deze weken van het land te krijgen. Het kwaaks wordt nog net zo lang in Friesland verbouwd voor consumptie. In verband met het waar is het een risicoproduct hier in het noorden. Maar dat ligt dit jaar goed uit te pakken. Je moet bedenken, in Frankrijk, dat is een graan producerend land, wat een protte baktarwe teelt. En daar is wat minder zuimer geweest. En daar voldoet het graan op heden niet aan de bakkwaliteiten. En in Nederland, wij hebben hier een mooie zomer gehad. En hier toevallig dit jaar wel. Zo'n begin dit jaar wordt het Frieske graan broekt van specifieke Frieske balen. Mijn product is een project van molfabrikant Koopmans, die je maar beziekt een nieuw streekproduct in de markt te zetten. De eerste resultaten binnen zo goed dat het aantal bakkers dat de balen verkeerpje mooi verdubbelen wordt. Ja, er is een hele grote vraag naar de hele grote situatie dat ze er aan meedoen maaien. Dus dat ziet er goed uit. Nou, de meesten zien er echt het speciaal ervan. Hè. Het is echt dat het van Friese groen is. Hè. En dat is juist leuk en dat dan ook nog lekker is. Ja, wat wil je nog meer? Jonker naar meer verkeerpunten zocht Koopmans ook naar mogelijkheden om het Frieske project in andere provincies op te zetten.